als ik hier kom, dan loop ik alles eerst even na. Even overleggen met de jongens. Nou, dan zie ik even nog een knelpunt midden, waar we even naar kijken moeten. Nou, en dan heb ik een eerste indruk van hoe neem ik het over, hoe staat het erbij. Nou, en dan gaan we aan de gang. Loopt u goed? En bij de mensen? Ja, perfect. Nou, we zijn hier bij de spekjesfabriek in Harlingen. En ik zit hier in 23 oktober zit ik hier nu 40 jaar. Je zal wel denken van 40 jaar, wat een hele tijd. Ja, maar dat is omvlogen als ik weet niet wat. Er zit ik al een aantal collega's tussen die hier ik al mooi wat jaren omstappen. Ja, dat klopt. Wij zijn wat dat betreft een beetje hoogvast. We lopen wel eens te mekkeren, maar ja, dat heeft iedereen. Ik ben baas van Walstra, plantmanager hier. Die was in juli. Was ik 40 jaar in dienst. Jan, die was verleden jaar al 40 jaar in dienst. En Hugo, ben je niet weten te slagen? Wat is het geheim? Hoe kan dat je hem hier al zo lang binnen? Ja, thuis moet het lopen en hier moet het lopen. Ja, dat is wat het is. Ik ben nu 66,5 en in principe wil ik de klus afmaken. Maar ik ben ja, erg ziek geweest. Ik kreeg te horen een blaaskakker. Nou, ik kom thuis. Nou, iedereen in tranen natuurlijk. Ja, logisch. Dus zei ik tegen mijn vrouw, Ria, ik ben even weg met de honden. Toen ben ik met... Toen ben ik met die twee stabbijen naar het hele Wiesterveld gaan. Daar heb ik zo schreeuwd. En daar heb ik zo guld. En toen kreeg ik eigenlijk een beetje een warm gevoel van binnen. Echt zo'n gevoel van, we gaan ervoor. Dus ik kwam eigenlijk thuis en sindsdien is het alleen maar positief verlopen. Maar in die tijd heb ik niet alleen de steun van de collega's gehad, maar ook van mijn gezin en ja, de zorg van MCL en Sneek, dat is natuurlijk toppie. Maar door die ziekte, waar ik dus weer uitgekomen ben, dan heb je wel een stresssituatie natuurlijk. Nou, mijn vrouw had daar een tik van met gekregen. En eigenlijk komt het erop neer dat in de tijd dat ik ziek was, was zij er voor mij. En nou wil ik er voor haar wezen. Nou, je hebt nou lang genoeg hier rondpankookt. En we gaan nou eens wat anders doen. Ja, mijn meisje is mijn alles natuurlijk. Dus als ik er dan op die manier voor wezen kan, dan zie ik daar wel naar uit.